Hallo, ik ben Jana en ik ga jullie vandaag vertellen over lezen. Ik weet dat sommige mensen echt niet graag lezen, maar dat is niet erg. Maar toch kan je het proberen, want lezen is heel leuk. Ik lees zelfs heel graag. Mijn mama zegt ook altijd, hoe meer dat je leest, hoe beter dat je de woorden kan begrijpen en hoe beter dat je ze kan spellen. Ik lees elke avond in een boek. En mijn favoriete boek is War Horse. Dat is echt een heel leuk boek. Ik heb heel veel boeken. Ik heb een kast vol. En dan passen ze er nog niet allemaal in. Als je niet graag een boek leest, zonder printjes, kan je ook een strip pakken of een tekeningenboek. Een prentenboek. Ik heb hier heel veel strips. Je vindt van alles in de strips. Je hebt Urbanus, FC de Kampioenen, Jommeke, de Rode Ridder, Suske en Wiske, enzovoort, enzovoort, enzovoort. Lezen is eigenlijk wel heel leuk, want je kunt je daarin ontspannen. Stel je voor, je hebt 's avonds veel tv gekeken en of veel op de computer gezeten, dan moeten je hersens een beetje tot rust komen. En dan kan je een boek lezen. Dan ontspant je. Want anders ga je 's avonds, je kunt dan 's avonds een boek lezen, want anders kun je 's avonds je gedachten zijn nog bij die tv en zo. En dan kun je een boek lezen. Sommige boeken zijn ook heel leuk, maar andere trekken soms op niks. Het boek dat ik momenteel ben aan het lezen is Het leven van een loser. Ik heb er 2. Je hebt ook weetjesboeken voor degene die dat iets moeten opzoeken of zo. Je kan daarvoor naar de bieb gaan of je kan erin kopen. Ik ga nu soms naar de bieb. En daar pak ik mee, ja, stel kinderboeken. Ik pak 2 boeken of zo en dan 3 strips. En dat lees ik dan altijd uit. Die strips zijn meestal al in 1 dag uit. Waarom ik graag lees, is omdat ik kan mij goed ontspannen dan. En dat is zo even rustig. En even op mezelf komen. En dat doe ik elke dag. Elke dag lees ik wel. Iedereen leest eigenlijk elke dag. Want als je op tv bent, op ondertitelingen en zo, daar lees je allemaal. Op Facebook, op internet en zo, lees je ook allemaal dingen. Op YouTube lees je zelfs. Want je ziet de titels van het filmpje. En dat ga je dan wel meestal lezen. Als je niet zoveel leest, maak je meestal meer spellingsfouten. Dat komt omdat je de woorden niet zoveel in je opneemt. Als je een boek leest, kun je woorden in je opnemen en dan kun je dat eigenlijk kopiëren in je hoofd. Een beetje. En dan kun je die beter onthouden. Soms zijn er moeilijke woorden dat je niet begrijpt. Kan je dat gaan opzoeken? Oké? Ik hoop dat jullie veel gaan lezen na deze video. Bedankt dat jullie kijken. En doe een duimpje omhoog als je het leuk vond. En abonneren, want het is gratis. Dag! Veel leesplezier!